De bestrating die leidt er nog ongeveer een jaar of 15 in. Als je natuurstien 15 jaar lang berist, befietst, alle verkeersbewegingen erop, dan krijg je een bepaalde gladheid. Vooral met Rijnwetter, dan wordt het natuurlijk wat gladder. En dan wil er wel eens een fietser onderuit gaan. Nu proberen wij het door middel van het stralen van deze stien het weer een bepaalde stroefheid aan, zodat het weer veiliger is. Normaal doen wij dus de beleiding van de dik naar stukken die omlijn worden maken, met de beleiding aanmaakt. Er zit een rotor in met al je norzels en die draait in de rond. Die doet in wezen alleen maar met 2500 bar dat wetter op een steen. We doen eerst eraan en dan krijgen we hier in het centrum gewoon, dan zetten we de gruttekarren ervoor en dan zullen we hem helemaal proberen ruw te maken. Dat is in wezen alles. Wij maaien eigenlijk alleen nog menjes dit maar uitvoeren, omdat wij het winkelend publiek en de winkels dus zo weinig mogelijk overlast aan willen. Dus we denken tot we 6 weken verder binnen of het helemaal achter de rug is.